Met hiphop was ik heel erg blij, omdat het mijn eigen ding was. Ik ben wel een beetje nervous, want ik moet wel echt gaan bewijzen, maar... Komt goed! Ja, hiphop is mijn grootste challenge, hè. Dat zit nog niet natuurlijk in mijn lichaam. De hiphop lyrical is deze week van Chachi en Lucinda. En Mesam blijkt een echte fan van het duo. Omdat ik vroeger altijd naar Chachi's filmpjes keek op YouTube. En Lucinda heeft een dope stijl. Die twee bij elkaar geeft gewoon een mooie combi. En het verhaal van de dans is in één zin samen te vatten. Het gaat eigenlijk over onzekerheden binnen een relatie tussen Anna en Mesam. Ook nu verwacht iedereen weer een topstuk. De choreografie is wel om na te denken. Er zitten heel veel kleine dingetjes in en het is ontzettend muzikaal. Toch begrijpen Chachi en Lucinda maar al te goed de enorme druk die deze week op de schouders van Anna en Mesam rust. Je weet waar ze doorheen gaan. Alles zoveelste week. Ja, de zenuw die pakt het over, maar dat moet je leren onderdrukken. En je kan ze wel uitleggen om even je rust te nemen, om wat kalmer op het podium te staan. Om die kalmte in het creatieproces te bevorderen, passen Chachi en Lucinda een apart choreografentrucje toe. De reden waarom wij soms het licht uitdoen om te trainen, is om de muziek eigenlijk heel puur door maar één zintuig naar binnen te laten gaan. Inleven. Het is wat wij willen zien van hen, los van de techniek en de pasjes. Hij weet in wat voor situatie we zitten en hij weet wat voor stress het heeft. Dit moet je leren scherp te houden om een optimale show weg te kunnen geven. En de truc om in het donker te repeteren heeft al snel het gewenste resultaat. Meestal is gelijk met zijn expressie bezig en zijn inleving. En daardoor pakt hij voor mij dan gelijk heel veel meer mee. Je ziet echt niks en je hoort alleen muziek. Dus je ziet ook niet of je pasje goed is, maar je gaat wel met de beweging mee. Ik denk dat Anna en Mesam gevoelsdansers zijn. En dat werkt heel erg ook nu in het stuk wat we willen uiten. Op het moment dat je in je gevoel mee laat leven, is het eigenlijk al goed. Het is al fijn om naar te kijken.